Harm ontmoet mensen met originele ideeën over de feestdagen. Zoals Jip, die chocoladeletters verkoopt voor het goede doel. Ik wou graag 200 chocoladeletters verkopen en 200 euro inzamelen. En het werden geen 200, maar 10.000. Of Saskia, die gek is op kerstmis. Ik probeer mensen daar gewoon mee te inspireren. Creatieve ideetjes om zelf kerstversiering te maken. De feestdagen, dat kan 10 keer beter. Vanavond op Nederland 2.